Ah, goeie. Ja. Ben jij de eigenaar van deze mooie scootmobiel? Ja, klopt. Want het voelt u wel op dat het een vrij wonderlijk ding is. Zo. Om te beginnen die mooie telefoon die eronder hing. Ja, nou ja, dat is een grap. Ja. Dat is, ja. Een kijker is geboren. Mijn vrouw zegt op, hoe heet dat ik weer, Facebook op de weggeefhoek. Zeg een telefoon op, hoe heet het van, en ik dan ophellen en heb ik dit te maken. Dus ja. Want jou horen wel van een geintje. Het onthouden ze er onthouden, nee. Maar ja, dat is, ja. Ja, ik ben eigenlijk nog wel een beetje wild, maar ja, ik ken het alles meer, maar het verstand dat het wel goed. Ben ik net buitensporig bezig, zo. Ken ik heel erg rustig bij, maar ja, dat komt ik door mijn ziekte, dat is wel vervelend. Dus, Want ja. wat ga je dan? Nou, dan moet ik 13 jaar bij waarom en dan sla ik 13 jaar roer en dan heb ik een heel raar woord wat een klauwe net is. Ik praat er gewoon door. Ik ben gewoon uitbehandeld. Ik heb de televisie er even bij geroepen. Nee, dat is, nee. Ik weet niet wat ik verder was is, maar ik ben verder wel gelukkig. Ja. Maar mijn zoon is altijd een beetje, nou ja. Ik ben heel erg beperkt, zeg dat maar. Maar ik wil van alles wel. Kloegelbol en mij werken. Ja. Nou, En je maakt je het beste er nou wel wat van? ja, ik niet alle dagen nog. Ja. Ik doe wel eens heel veel dingen van die net goed binnen, maar dus een hoop drinken bijvoorbeeld. Ja, alleen maar bier, hè, maar ja. Viel in de lekker bij, mijn vrouw had geen les van me en ik ben geen kwaaie dronken meer wat ik maar dat. Wel vechtlust, maar geen kweers van mijn handen gebruiken en wapperen. Nee, dat is nog net nog nooit gebeurd. Nee. Maar misschien is het een leuk plaatje, als we hier een einde maken van wat achter op een scootmobiel zit.